Latijnse log. Dan krijgen we de Newfoundlander. En dan de Boxer. Dan krijgen we de Dendels en dan het. En de Caucasische Herder. De grote zwarte Russische Herder. Dan de Pyrenees Bergwond, de zwarte Riesenschnauzer, en hetzelfde als de Riesenschnauzer, maar in peper- en zoutkleur, de dwergschnauzer, zwart en zilver, en dan daarna de dwergschnauzer, zwart. Dan krijgen we de Engelse log. De Passage, de Summit, de Shamshaw, de Akitaino, Silly Husky, van de Amerikaanse Akita, Kleinspits, Wit, Kleinspits, Oranje en Pomeraantje daarachteraan. Die gaan we wat voorsprong geven, dan komt de rode Ierse setting. En de Engelse setting komt. Dan krijgen we de wijnbanaan. En de Drentse patrijshond. En de wachtelsort, ja. En de Visma. De stapijn, en dan de tempel van je tijd, standaard tempel Lagna, standaard tempel Bruna, dwerg Bruna, en kanietje Lagna, en kanietje Bruna. Dat zijn de tempels. Dan krijgen we de zwarte poedel, de abrikoos weg. De middenste zwart, de Tibetaanse tijger, de Japan chin, de Chichu, de Chinese Crescent, de Cavalier King Charles Spaniel, dan de Franse bulldog, de Mops. En altijd dezelfde achteraan, de Chihuahua, Lama, Ruskitoi en de Chihuahua, Lama. Ze prikken ze op elkaar. Ja, die en anders hebben samengestaan, en dat moet je niet aan twijfelen. Dus de eerste.